The city. A place where thousands of people work and live. And underneath these streets and pavements lies a different world. A huge sewage network. In these sewers, everything we do, everything we use and throw away, is preserved. The sewage system contains secrets, big and small, that aren't always visible above ground. Our sewage system reveals the truth. At the University of Antwerp, researchers investigate traces in sewage water, tiny particles that tell a much bigger story. This water is collected from a wastewater treatment plant. These plants assemble and purify all the water within a certain area. Deze fles rioolwater bevat essentiële informatie over een hele gemeenschap. Alles wat mensen doen, wat ze door de putjes in een badkamer, in een keuken spoelen, alles wat ze door de wc gooien, zit in dit rioolwater. Underneath the streets of Antwerp lies a complex sewage system, consisting of pipes and passageways, some of which date back to the Middle Ages, or even earlier. This wastewater is a reflection of society. The water contains the remains of everything we eat and drink, the soap we use, or our favorite lotion. But also the things we'd rather keep secret, like the use of medicines or drugs. Everything you think you flush away can be found again underground. In het rioolwater kunnen we eigenlijk van alles vinden dat chemisch goed gekarakteriseerd is. Dat gaat van cafeïne over nicotine, over anticonceptie, geneesmiddelen, speciale geneesmiddelen tegen schimmelweren, tegen schimmels. Er is van alles in op te sporen. Some of these substances, such as medicines, can be harmful to the environment. Scientists trace these substances and research how the water we use every day can be made cleaner and safer. Alexander van Nuys has a PhD in wastewater research. With his supervisor, Professor Hugo Niels, he examines one of the most commonly found traces: drugs. Door te kijken naar menselijke uitscheidingsproducten kunnen we zien hoeveel drugs er in een bepaald gebied gebruikt worden. Drugs that pass through the human body are preserved in urine and excrement in the sewage system. Researchers can recognize these drugs by their chemical structure. This is how all sorts of drugs can be traced. Well-known drugs such as cocaine, ecstasy and speed, but also new drug sorts that haven't been on the market for long. This way, sewage epidemiology provides answers to questions that above ground remain unanswered by interviews or questionnaires. Met rioolwateronderzoek krijg je het echte antwoord. Je kunt er niet mee liegen en je hebt meteen een grote groep te pakken. A large-scale study was carried out in 2011. The wastewater of 19 European cities was examined for concentrations of known drugs. Some drugs proved to be more popular in certain parts of Europe than in others. The study showed that in the Scandinavian countries, crystal meth is commonly used. But in Amsterdam, the amounts of crystal meth found were too insignificant to measure. Whereas in Antwerp, crystal meth use is somewhere in between Amsterdam and Scandinavia. In the Netherlands, Belgium and Spain, cocaine is the most commonly used drug. Wastewater from Antwerp and Amsterdam contain the highest concentrations of cocaine in the whole of Europe. The wastewater from Antwerp is from around 130,000 inhabitants in the city centre. In Amsterdam, wastewater from almost the entire city is examined. All in all, more than 750,000 inhabitants. Although Amsterdam is known for being the party and drugs capital, in Antwerp, daily cocaine use is even higher. And speed is used more than twice as much.
Only when it comes to ecstasy does Amsterdam live up to its reputation as a drug city. Every day, 25% more ecstasy is used there than in Antwerp. In every study, the use of drugs is calculated per 1,000 inhabitants. But who are these people? Dat zijn niet alleen de mensen die wonen in het zuiveringsgebied, maar dat zijn ook de toeristen die daar naartoe komen voor een dagje, de mensen die daar wat langer naartoe komen, maar ook de mensen die daar werken, de pendelaars. Dus als we spreken over 1000 inwoners, moeten we dat een beetje nuanceren. En dat zijn de mensen die echt aanwezig zijn in dat zuiveringsgebied op dat moment. Drugs in wastewater cannot be traced back to a house or a street, but they can be attributed to parts of the city. This is because the wastewater is gathered at a wastewater treatment plant. Some cities have just one plant for the whole city. In other cities, each area has its own plant. At these plants, water samples are collected. In Flanders, these wastewater treatment plants are managed by Aquafin. De afname van de stalen gebeurt volgens een vaste methode. Waar we hier nu staan, komt al het afvalwater dat verwerkt wordt op deze zuiveringsinstallatie samen. Eerst wordt het grove materiaal eruit gehaald met behulp van roosters. En dan vindt de staalname plaats. Elke 5 minuten wordt er 50 milliliter water opgepompt. Dat komt in deze bussen terecht, zodat je op het einde van de dag een staal van ruim 7 liter hebt dat een representatief beeld geeft van de samenstelling die hier in de loop van de dag is toegekomen. Als je enkel op zaterdagavond een staal zou nemen, dan zou dat een vertekend beeld geven van de samenstelling. En daarom nemen we om de 5 minuten een staal gedurende meerdere dagen. This way, the water can be examined per day, which enables the scientists to see which days of the week drug usage is at its highest or lowest. Drugs can end up in wastewater after people use them. But scientists can also determine whether a drug has passed through a human body or not. For example, when drugs are dumped. This can point to illicit drug trafficking. Er zijn methodes waarbij we ook kunnen vaststellen of drugs geconsumeerd zijn of dat ze niet geconsumeerd zijn. To do this, we have to look at the chemical composition of the drugs. Each type of drug alters inside our bodies in a certain way. With ecstasy and cocaine, it is clear to see, since their molecules change partly or completely. Ecstasy bestaat in feite uit 2 moleculen. En dat kan je voorstellen als het linker- en het rechtermolecuul. De verhouding tussen die 2 moleculen kunnen wij meten. Wanneer dat niet geconsumeerd is, is dat 50-50. Wanneer het geconsumeerd is, verandert die verhouding en die wordt ongeveer 65-35. Op dat moment kunnen we dus vaststellen dat ecstasy geconsumeerd is. En wanneer die verhouding 50-50 is, kunnen we zien dat die niet geconsumeerd is. Voor bepaalde drugs, zoals bijvoorbeeld cocaïne, dat wordt in het lichaam omgevormd tot een andere molecuul. Dat heet benzoyl-econine. En die, als we die meten in het rioolwater, dan weten we zeker dat het van humaan gebruik afkomstig is. When unconsumed drugs are found in the water, there is a good chance that they come from illicit drug trafficking. A good place to research this is at the airport. In 2010, wastewater from Schiphol Airport was analysed for half a week by researchers from the KWR. Thousands of people pass through Schiphol every day. In 2010, there were more than 45 million passengers, and together almost 400,000 flights to destinations all over the world. The sewage water contained a relatively high level of crystal meth, which is remarkable considering crystal meth is not a commonly used drug in the Netherlands, although the drug discovered most in the Schiphol wastewater was cocaine. Researchers found that the majority of these drug traces were unconsumed. This can be an indication of drug smuggling. Balls of cocaine are often swallowed in closed capsules, so that the body does not absorb the drug. This way it doesn't pass through the body, so the chemical composition of the cocaine stays the same. Likewise, in cities, illicit drug trafficking can also be traced in sewage water. In 2011, the sewage water from almost all of Utrecht was examined, originating from around 300,000 people. On one particular day, the researchers measured an unusually high amount of ecstasy in the water.
almost 12 times as much as it was in Antwerp in the same year. When the researchers took a closer look at the structure of these ecstasy particles, they found out that the drugs were not consumed. Later on in Behind the Science, we'll see how sewage epidemiology is used in the fight against drug trafficking. Toen bleek dat 2 dagen voordat wij onze meetcampagne begonnen, een illegale productielocatie van ecstasy is opgerold. The sewage system doesn't lie. Almost everything we use on a daily basis ends up in the sewer, where it is preserved, even drugs. In 2010, researchers measured an unusually high amount of ecstasy in the sewers of Utrecht. Toen we die hoge gehalte van ecstasy in het rioolwater van Utrecht zagen, ging er een alarmbel rinkelen. Dus wat wij toen hebben gedaan is contact opgenomen met het Hoogheemraadschap van Utrecht. En via hen zijn we in contact gekomen met de politie. Toen bleek dat 2 dagen voordat wij onze meetcampagne begonnen, een illegale productielocatie van ecstasy is opgerold. Only a small amount of ecstasy was found at the production location. The researchers were given access to the drugs, so they could compare them with the drugs found in the sewer. Dit onderzoek is heel interessant voor forensische doeleinden, dus voor het speuren naar misdaad en het oplossen daarvan. Daarvoor hebben we contact gezocht met het Nederlands Forensisch Instituut. En zij hebben bij dat soort invallen materiaal beschikbaar van wat ze daar hebben aangetroffen. Dus een paar pilletjes. En je kunt je voorstellen dat zo'n pilletje gemaakt op de ene plek verschilt net een beetje van het pilletje gemaakt op een andere plek, omdat er net wat andere vervuilingen in zijn meegemengd of net wat andere grondstoffen zijn gebruikt. Dus zo'n pilletje heeft zijn eigen chemische karakteristiek, zijn eigen patroon van vervuilingen. Using these features, the researchers tried to determine if the ecstasy they found in the sewer was the same as that from the production lab. For the first time, drugs found in wastewater could be traced back to a specific location. The drugs are recognized by their individual patterns or fingerprint. Other sorts of substances in wastewater could also have an identifying fingerprint. For example, medication. Bij douane is gebleken dat er illegale medicijnen in omloop zijn. Met precies dezelfde doosjes als de legale medicijnen. Dus de apothekers weten dat soms niet. Maar men maakt zich zorgen, want de concentraties van stofjes in die illegale medicijnen wijkt wel eens net wat af van de legale medicijnen. The wastewater from wastewater treatment plants is analyzed for traces of substances such as medication, drugs, and more. This process takes a lot of time. From the moment the wastewater arrives in the laboratory, Alexander needs 5 hours to examine a sample of 50 milliliters. De rioolwaterstalen die gecollecteerd worden in het zuiveringsstation komen hier naar het labo terecht en worden gestockeerd in deze gewone diepvries tot de eigenlijke analyse. En dat ziet er dan als volgt uit. Dus dit zijn allemaal rioolwaterstalen over heel België, over heel Vlaanderen verspreid. En die staan hier te wachten tot de eigenlijke analyse. Dus dit is de rioolwaterstaal wat we vandaag gaan analyseren. Dus het flesje wat we uit de diepvries hebben gehaald, gaan we nu analyseren. Maar dat is natuurlijk nog bevroren. Dus wat we eerst gaan doen, we gaan het ontdooien, zodat het gewoon water wordt. En dan wordt het zoals dit. Dus dit is het ontdooide rioolwaterstaal wat we gaan analyseren. Maar voordat we het gaan analyseren, moeten we een paar stappen doorlopen om het aan te concentreren en een beetje op te zuiveren. Het eerste wat ik nu ga doen is mijn handschoenen aantrekken, want het blijft natuurlijk wel rioolwater. En je weet nooit wat erin zit. Je ziet nu dat er in dit rioolwater nog wat vaste deeltjes aanwezig zijn en die willen we er eigenlijk uitkrijgen, want die kunnen interfereren in onze analyse. En nu gaan we dit rioolwater analyseren op drugsresten, maar dat is nog altijd rioolwater. Er zitten nog heel veel andere stoffen in aanwezig en die willen we niet meten. Dus wat gaan we doen? We gaan de overige stoffen proberen uit het rioolwater te verwijderen en tegelijkertijd gaan we proberen om het volume te verkleinen, zodat de drugsresten die erin aanwezig zijn in een hogere concentratie zullen aanwezig zijn. Nu gaan we het rioolwater opzuiveren en aanconcentreren door middel van de vaste fase-extractie. Dit is een vaste fase-extractie-kolommetje. En wat gaat er gebeuren? We gaan ons rioolwater over dit kolommetje brengen. En onze drugsresten gaan een chemische interactie ondergaan met deze chemische stof.
terwijl het water er gewoon doorstroomt. Er zijn ook nog andere stoffen die erop blijven zitten, maar voornamelijk onze drugsresten blijven daarop zitten. En dat is belangrijk voor ons. Goed, dus na de vaste fase-extractie volgen er nog een aantal stappen om het verder aan te concentreren, om het in volume kleiner en kleiner en kleiner te maken. Het duurt ongeveer een drietal uur. En dan eindigen we met dit soort flesjes waarin ongeveer 200 microliter oplossing zit. Daar zitten onze drugsresten in een concentratie die hoger is dan in onze oorspronkelijke 50 milliliter en waarin een aantal interferenties verwijderd zijn. En dit gaan we nu analyseren. Later on, Alexander will explain to us how this highly concentrated wastewater is examined. But first, we will take a look at traces of drugs in wastewater on days that the highest measurements are expected. The weekend. Sommige feesten worden veel drugs gebruikt en feesten zijn vaak in het weekend. Dus voor bepaalde type drugs zie je echt pieken in het weekend. Dat zie je vooral voor cocaïne en voor ecstasy. Voor andere type drugs, zoals bijvoorbeeld cannabis, zie je dat eigenlijk niet. Daar zie je dat er door de week zowat evenveel gebruikt wordt als in het weekend. In heel Europa is dat wel consistent. These higher drug concentrations can also be found on public holidays. In 2012, the researchers examined the sewage water of Antwerp and Brussels in the period surrounding Labor Day, an international holiday celebrated on the 1st of May. The sewage water in Brussels comes from almost 1 million people, which is roughly the entire population of the city. In Antwerp, the wastewater from the city centre was examined. This water accounts for more than 130,000 people. The examined wastewater revealed that in the period surrounding the Belgian Labor Day, more than twice the amount of cocaine was used compared to regular days in both Antwerp and Brussels. In Antwerp, it was 5 times the amount used in Brussels. Also, ecstasy use was 2 to 3 times higher than on normal days. Future studies will research whether other holidays also produce such significant results. We zijn aan het meten op dit moment aan monsters van Koninginnedag en de Gay Parade, maar die zijn we nog aan het analyseren. Back in the lab, Alexander has shown us how wastewater samples are concentrated. This way, he can determine which drugs it contains. Dus nu gaan we meten hoeveel drugsresten er in dit flesje zitten. Dat doen we met dit apparaat, de vloeistofchromatograaf, gekoppeld aan de massaspectrometer. The flask is placed inside the liquid chromatograph. This machine separates the different drug residues in the water. In the next step, the mass spectrometer distinguishes the separated residues as specific types of drugs. Wat je dan krijgt, is dit soort grafieken waarin je in functie van de tijd de verschillende drugsresten ziet die aanwezig zijn in het rioolwater. In dit staal zie je er bijvoorbeeld 5, waarbij de groene de metaboliet van cocaïne is, de belangrijkste metaboliet van cocaïne is. Dit is de cocaïnepiek zelf. En verder zie je ook nog ecstasy, amfetamine en heroïne zitten. Examining the amount of drug traces in sewage systems could result in more than just interesting information about drug use. It's also important for the preservation of the natural world, because the products we use every day, which seem harmless, could endanger the animals that live in and around water. Typische voorbeelden daarvan zijn bepaalde restanten van medicijnen, van hormonen, soms ook van shampoo, douchegel, parfum. En wij noemen dat micropolluenten. Een klassieke rioolwaterzuiveringsinstallatie is niet ontworpen om die micropolluenten te kunnen afbreken of te kunnen verwijderen. En daarom doen wij onderzoek naar nieuwe technieken die eventueel kunnen nageschakeld worden na een rioolwaterzuiveringsinstallatie, om die stoffen toch nog af te kunnen breken of te kunnen verwijderen. This way, the water we use on a daily basis for drinking, showering and more could become cleaner and safer. Wat kunnen we misschien nog wel meer doen met rioolwater, de analyse van rioolwater? Je kunt ook meer gaan kijken naar de levensstijl van mensen. Van welke mensen gebruiken er meer koffie, gebruiken er meer nicotine, alcohol?
kun je allemaal gaan bepalen aan de hand van de analyse van biomarkers in rioolwater. Denk bijvoorbeeld aan indicatoren voor kanker of indicatoren voor allergieonderzoek. Als jij een ziekte hebt, dan ga je met je uitwerpselen naar de dokter en die doet daarin testjes op markers. Nou, je kunt je voorstellen dat, omdat de dokter dat kan meten in jouw uitwerpselen, we dat ook in het rioolwater kunnen gaan meten. En als je dan verschillende steden of deelgebieden van steden selecteert, die ook verschillen in leefstijl, in bevolkingssamenstelling, leeftijd, opleiding, inkomen, kun je op die manier een hele grote bijdrage gaan leveren aan epidemiologisch onderzoek, aan het inzicht in gezondheid. En het uiteindelijke doel van dit soort studies is om te kijken wat de gezondheidsstatus van bepaalde bevolkingsgroepen over heel de wereld is, om zo het beleid eventueel beter te kunnen gaan afstemmen en om zo de gezondheid van de mensen te kunnen bevorderen. Next week on Behind the Science, we travel to one of the most powerful electron microscopes in the world, searching for atoms. En als je dan heel erg inzoomt op die structuren, dan zie je eigenlijk zoiets. The possibilities of this microscope are incredible. Als we die oorzaak kennen, kunnen we ook de kleur veranderen. Of kunnen we zelfs een zwarte diamant maken.